Koprenner Spakenburg gaat op nota in deze competitie al zijn thuiswedstrijden nog woen. En ook in de beginfase in Harkemasse Boys ben ze de betere ploeg. En hier ben ze al dicht bij de openingstreffer. Het schot is van onvieder Rotiné. Harkemasse Boys had in de beginfase absoluut niet in te brengen. Ze zijn viersten te beskieren. Te volle respect voor de tegenstander. En hier ploft de bal van Thijs Houwing. De voormalige onvollers van Sportclub Cambuur boppen op Pelotte. Vrije trap van Oebeles Kokker is net goed. En dan is het oppassen voor de counter via Thijs Houwing. Die bal naar de linkerkant. Amers Guillou, de linker onvoller. Wilson zit voor de goal. Daar maakt die bal dan ook heen. Daar komt die bal. Maar Wilson timed verkeerd. En dat pakt dan gelukkig goed uit voor Harkemasse Boys. Zitten in de 23e minuut van de wedstrijd. Harkema zet wat meer druk naar voren. Via Kronen en ook Barto. Maar die bal weer waarom naar Taberima. Dat is net goed. En dan is het Schokker. Maar een prima redding nog van Sven Taberima. In het vierde verliezen. Ik doelman bij Sportclub Heerenveen. Maar Xavier de eerste mogelijkheid voor Harkemasse Boys. Dan nog de corner. En Slager. Reinder Slager. Vrij bij de tweede peel. Voor het eerst dus wat lietse mogelijkheden voor Harkemasse Boys. Dit is Zwarthoed. Wordt verdedigd door Mark Dijkstra. Gaat ten koste van een corner. De corner wordt dan naam toch diezelfde Zwarthoed. Dit is Rotiné. En een prachtig doelpunt van de onvieder Ivo Rotiné. Prachtige treffer. De middenvelder ontvangt de bal uit de corner van Zwarthoed op de rone van de 16 meter. En shit net eens heel erg hut, maar pleegt de bal prachtig in een hoeken achter Jacob de Vries. Het is Vertjinne, deze vastsprong van Spakenburg. Barto, aardige onval van Harkemasse Boys, maar die smoort bij Oebeles Kokker. Routiné, nee, dat is goed in van Mart Dijkstra. Nou, het paasje van Skokker naar Roel van der Meulen. En dan is het de liekmakker, Ian. De onval liek het stikkend erin bij Oebeles Kokker. Maar dan is daar de interceptie van Mart Dijkstra. Skokker dan met de stekpaas naar de rechterkant. Daar staat dan Roel van der Meulen heel vrij. En hij tikt die bal eenvoudig achter doelman Taberima. Spakenburg is vooral gevaarlijk uit de standaard situaties. Deze bal wordt net goed verwerkt door Harvey Bishop. En dan gaat Rotiné gewillig over de knibbel bij diezelfde Bishop. Krijgen we een vrije trap van Rotiné en het doelpunt. Het doelpunt van Wilson. Maar de onvoller van Spakenburg zit in boetenspulpositie. Doelpunt telt dus net. Dit is weer een gevaarlijke vrije trap van Hans van der Haar. Prima redding trouwens van Jacob de Vries. Wol een corner. De Vries zit mis. Dit is Amers Guillou en nou vol een doelpunt. Maar het doelpunt wordt op een nij onkeurd. Want Amers Guillou zou hens maken ha. Het is dreig te zien, maar met de rechterarm rekt de bal de hoorn. En het doelpunt wordt dus net goedkeurd. Troch scheidsrechter O'Neill. Henk de Jong beschikt dus over het nedige gelok in deze wedstrijd in de koprenner. Dit is Thijs Houwing. Maar de vastzet en dan geknoei. De Vries liet de bal los en dan het schot van Amers Guillou. Maar die shit in Wilson on en ze bloot het nog altijd in. We zitten dan al 4 in de blessuretijd. Dit is Wilson, naar invaller Sebastian Steur. Mark Steur slag het net om de oerwinning hier te houden op Spakenburg. En maar enig fortuin pakt Harkemasse Boys hier een punt. En sjocht naar de blitzkip bij het eindsignaal. De hand in de loft in. Spakenburg, Harkemasse Boys eindigt in 1-1. En daarmee is Harkemasse Boys de eerste ploeg die hier in Spakenburg een punt pakt.